Welkom bij TV Maastricht. Zometeen ziet u een uitzending van Muziek en Mupkes, gevolgd door Café In, Café Uit. Daarna ziet u nog een aflevering van Vakman. Maar nu eerst het uitroepen van de nieuwe prins voor 2011. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Woningstichting Maasvallei, Koekelkorendranken en Hieringinleggerij van Glabbeek. Dag dames en heren en welkom bij deze extra uitzending van TV Maastricht die gans in de tegenstijd van het uitroepen van de nu nog goede onbekende tot stadsprins. Voordat het zoiets is, komt als een eerste prinselijke wagenland met de nu nog goede onbekende en wordt er voorgesteld aan 10 tempeliers. Het thema van dit jaar is de showbeveger. De grote onbekende is verkleed wie Dick van Dijk uit Mary Poppins. Guy, Dick van Dijk is een filmster en musicalster. Is dat om onze nieuwe burgemeester en zijn aan te paaien? Nou, dat denk ik toch niet. Het is natuurlijk wel een link met Mary Poppins. Het is een link met de musicalsferen die er toch op dit moment heersen. Maar hier komt als de grote Dick van Dijk gaat er de stad in. Vooraf gewoon, en dat is eigenlijk het leukste, door de showvegers. En dat zijn de tempeliers. Ja, en wieso de showvegers? Nou, we doen ieder jaar het thema een soort hommage geven aan een groep of een lui. En dit jaar hebben we het gedaan aan de showveger. Weet je het niet, de showvegers van Maastricht. Die kunnen het beste alle dagen tegen de kachelen zuiver maken. Wellicht nu ook nog de centrale verwarmingen of de open haarden. Nou, en daar is een hommage aan gegeven en dat is het thema van de showveger gebeuren. En die tempels hebben er zin in. Je hebt ze strijd al gezien. Ze zien er echt uit wie een showveger. Hebben letters bij zich, gewoon een show maken. Gewoon met beurzen rond. Wie weet wat langs de week ook nog geveegd gaat worden. Dus dat wordt een hele leuke, kolderieke cortège. Ja, even terug op de nu nog goede onbekende. Wat maakt Zoenemaan met deze dagen? Die maakt al veel weken van alles met. Vanaf het moment dat er gevraagd is, we noemen dat de prenatale fase, dan is het voor hem zo spannend om zijn mond te houden, om niks te mogen zeggen, om niks te laten blikken. En dan vandaag de ontlaaiing, we zeggen de adrenaline, die zit hem van onder in zijn tienen tot boven onder het demasqué kop, zeggen we. Dat wordt vanmiddag geweldig. Wilt u weer de beste stadsprins die we goed hebben gehad? We hebben altijd goede prinsen en we zeggen altijd op vastelavond, dinsdagavond, zo'n goeie hebben we nog niet gehad. En dat hopen we nu ook weer. 14 onderwijl op de markt, boet al lekker druk begint te worden. Maar voor als trainer het bankelijk moment aanbreekt, laten we eerst een korte impressie zien van de optocht die hij aan vooraf gaat. En hij, zo wie ieder jaar, het garderegiment, de kakkelpiepers. En zij zullen de nieuwe hoeklustigheid de komende weken gaan begeleiden. En hij ziet goed Sint-Pieter, de Mooswiever. Ze huren bij de Mozesaurussen. Gistermiddag wordt in Sint-Pieter hun 56e prins uitgeroepen. En achter het masker verscheen prins Lou de Eerste. Hier volgde prins Marcel II op. En volgende week zaterdag hebben ze voor de allereerste keer hun prinsenbal in de NC. Niet gedwongen moesten ze dan naartoe, om tot Fort Sint-Pieter, waar de normale receptie was, gesloten is. En hij ziet de Schraveleers uit hier. Verleden week zondag wordt op het Raadhuisplein prins Han II en prinses Ankie uitgeroepen. En een week eerder dus wordt prins Marco de Eerste en prinses Sascha als jeugdprinsenpaar van de Schraveleers geïnstalleerd. En hij ziet gezaadharmonie, groen en scherp. En nog zien we weer hij om de nieuwe hoeklustigheid te verwelkomen. Hij gaat CV de Mallebergers. En in tegenstelling tot wat de norm zou vermoeden, bestaat hun rijk uit de weken Malberg, Malperthuis, Kaarberg en Aait-Kaarberg. En ze roepen 19 februari als laatste SMV-vereniging hun hoeklustigheid uit. Afgelopen jaar wordt de lui uit 10 weken voorgegangen door prins Ed de Eerste.
En hij ziet je de Kemeleers uit Maastricht-Oost. Siropen hun 62e voors. Volgende week zondag uit een week. Dat zal gebeuren op het pleintje tegenover Café de Postzoon. Nu verwelkomen ze de grote onbekende met hun vorst van afgelopen jaar. Vorst Philippe de 61e. En hij ziet hier uit Nazareth en Lummel, de branimakers en siropen vanavond hun 40ste prins uit. In het Logmanshoes zal het démasqué om 11 na 8 plaatsvinden onder toezien oog van de nu grote onbekende stadsprins. Uit Ami, de Slijburg en op zaterdag 29 januari is in een overvolle Amihof het nieuw-hooglustig Prinsenpaar voorgesteld aan het carnaval verlangend volk van Ami. En rond het uur van 11 heeft het vorstpaar vorst Wilfried ten Ierse en vorstin Iteke de scepter overgedragen aan prins Robert ten Ierse en prinses Ilva. En hij ziet je de dromedaris uit Witte Vrouwenveld. Ze hebben de markies. En hier is gistermiddag uitgeroepen in het trefcentrum van Witte Vrouwenveld. En hier luistert naar de naam Markies Remaud den Ierste. En aan het einde van deze optocht komt de grote onbekende aan. Op de bühne werd eerst nog afscheid genomen van ex-prins Guy den Ierste en zijn Florence, die Maastricht op een voortreffelijke manier zijn voorgegaan bij Vastelavond 2010. En ons de rijden trekt, welkom hij op de mijnen. Ik al van vreugde, ik wil, ik zal niet mot. En dan breekt het benkelijk moment aan. Vastenavond vierend volk van Maastricht. Reurt uw trom en blaas op deze aan te toenen. Want nu gaat het gebeuren. En onder het masker komt vandaan prins Maurice ten Ierste. Zijn volledige naam is Maurice Olivers. Hij is getrouwd met Ingrid Olivers Schuweert en heeft een dochter Charlotte van 16 jaar en een zoon Vincent van 13. Hij woont op de Antoon van Elestraat in Maastricht. Leef vastelavondsfamilie van Maastricht. En een hele grote merci voor de overweldigende ontvangst vandaag. Ik moet ook zeggen, ik heb een heerlijk fantastisch gevoel op dit moment. Letterlijk en figuurlijk ben ik verlost van mijn masker en hebben we mij vandaag onder een bijna volle meerderheid maar presenteren als stadsprins van Maastricht. Nota bene in het jaar 2011 en bij een temperatuur van 11 graden. Hij staat een stadsprins, die voelt zich de koning te rijk. Onderweg heb ik kunnen merken dat Maastricht staat te popelen om zich gewoon voor te bereiden op een echte onvervalste Maastrichter vastelavond. En wat hebben we weer een geduld moeten hebben dit jaar. Maar dat geduld, dat engele geduld wat we als Maastrichtenaren soms ook wel een beetje hebben, moeten hebben, dat wordt beloond. Dat wordt beloond. Want samen met mijn prinsenfamilie, samen met de nieuwe burgemeesterskoppel, samen met Stadsreusgigantius en onze stadsengel, samen met mijn garderegiment, de kachelpiepers, samen met de tempeliers en al die vastelavondsverenigingen van Oost en West, samen met natuurlijk alles zatenhermeniekes die altijd weer trekken, ook al kennen ze niet meer. Samen met alle oud en nieuw Maastrichtenaren en samen ook met alle gasten van buiten de stadspoorten. En niet te vergeten natuurlijk samen met de leukjes die er vandaag vanwege kränkte of ander ongemak niet bij kunnen zien. Samen maken we van Maastricht weer een grote café die schuddelt
op en neer. Pak u vast, maak lol en plezier en alsjeblieft zonder gelazer, maar gelukkig met het beer in glazer. De Maastrichter vastelavond staat voor liefde. Die staat voor betrokkenheid, voor chariteit, voor kwaliteit en creativiteit. En dat is ons Maastricht en dat willen we voelen. Zelfs het liefste 33 keer 11 en 2 dagen en in het schrikkeljaar 3 dagen lang. We gaan nu langzaam over de tijd voor een lekker glaasje bier. Dat dacht ik toch, hè? Een lekker glaasje bier. Ik ga zo meteen een tuurtje maken met het garderegiment van de kakkelpiepers. Ongetwijfeld komen we ons hij of daar tegen. Misschien vandaag en anders in een van de komende weken. Ik zou zeggen, gooi dicht door. Loer niet op een oor. Want de leeft maar één keer. Lang leven Maastricht. En lang leven de Maastrichter vastelavond. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. En roepen we goed, lang leven stadsprins Maurice ten Eerste. Hiep hiep. Hiep hiep. Hiep hiep. En leef leuk. Goed geluisterd namens de kijkers en luisteraars van RTV Maastricht van harte proficiat. Wie was dat moment wie dat masker eindelijk na al die weken af mocht? Nou, dat was echt fantastisch. Ik moet zeggen, ik was 1 minuut, ik zwette me kapot de hele week van week heen naar de Merit. Ik had het redelijk dik pak aan, maar met deze bijna tropische temperaturen. Het zweet schoenkelde me over mijn rug heen. Dus en ook over mijn cupje. Dus ik was ontzettend blij wie dat masker er vanaf mocht. Maar ook, ik moet zeggen, ik heb toch 4 weken met hem op moeten houden tegen heel veel lui. Terwijl dat ze soms echt een neiging hebben om te zeggen van je komt toch ook naar de Merit aan. Maar dat is gewoon een enorme bevrijding. Wie waren er na die weken met dat geheim rond te lopen? Ja, dat is aan de ene kant heel bijzonder. Dus ook met afleidingen en zo en uur lui praten, soms over wees wat we horen. En ik kom altijd dokter Frank Smits, ik kom ik ieder jaar tegen en die zit altijd tegen mij. We lopen langs me, ik zeg daar, wie zal het horen dit jaar? En dan ga ik altijd op mij ieder jaar. Maar dan is er wel, enige heet altijd prijs. En we hadden ook een droom voor u. Ja, natuurlijk. Nou, ik moet zeggen, als een klein mannetje, mijn vader is tempelier. En als klein mannetje van 2 jaar leef ik al met die tempeliersmuts op thuis. En dan droom ik denk bijna iedere Maastrichter jong, droom een keer om mij op dat podium te staan. Dus ik ook. Wie gaat hier dat vastelavondsgevoel als stadsprins uitdragen? Nou ja, in ieder geval om dat hier samen met iedereen te doen. Samen met alle lui in de weken, de vastelavondsvereniging in de weken. Samen met de muziek in de stad, we zaten harmoniekjes. Maar natuurlijk ook samen met de lui die er niet op uit kennen met de vastelavond. Dan kom ik naartoe en dan maken we op ter plekke een fantastische avond of middag van. Dus we gooien dus te doen, we betrekken iedereen bij de Maastrichter vastelavond. Want iedereen is onderdeel van vastelavond en van Maastricht. Zou je voor die lui inderdaad speciaal thuis en in het hospitaal ook nog een woordje willen richten? Natuurlijk. Leef lui, ik hoop dat je een fantastische middag hebt gehad. Ook gekeken hebt naar de uitroepen van de stadsprins. Natuurlijk komen we heel gauw naar u toe. Boetjerock zit in een verzorgingshuis of in het hospitaal. En dan proberen we een beetje van een vastelavondsesprit bij u te brengen. En hopelijk zien we er staan en kunnen we dan een stukje plezier maken voor de Maastrichter vastelavond. Prins Maurice ten Eerste, heel veel plezier en heel veel geluk de komende tijd. Dankjewel, we gaan het doorgroeien. Ja, dames en heren, je ziet het. De Merit heeft achter mij gelopen langzaam leeg. Lui zoeken zich een plekje in de café Buzy en een toast gaan uitbrengen op Prins Maurice ten Eerste. Voor ons zitten er achterop, weer weer terug. Rest mij nog te zeggen tot voor over 2 weken het prinsenportret van Prins Maurice ten Eerste gaan verzorgen. Wat we vanaf maandag 21 februari hij gaan uitchecken op dit kanaal bij TV Maastricht. Bedankt voor het loeren en voor ziens. Die trommel op je toet, groei naar de nood. En loer niet op en op, want er is maar één keer. Groei naar de nood, en loer niet op en op, want er is maar één keer. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Woeningstichting Maasvallei, Koekelkoren Dranken en Hiering in Leggerij van Glabbeek.